Ja, de koopman is er kom, die heil uit Westfalen komt. Alles heb ik jou metnomen, als iets zijn ston niet verstomt. Deze dag sloot jou slag, mine kiep het schöne loding. Ik heb voor elk wat van zijn goding, wat je ook suiken, altijd keur. En ik vroeg hoest niks door voor. Ja, lu, zo ging dat vroeger. Met Kiepkerel, Hanneke Maier of Marskromer. Het was een wisse kooplu, die met een grote keuvelbrug of met honnekaar, met al hakkemak en vegenzak, de lauw gaan staan reizen om haar woord te slieten. Een vast woonadres hadden ze uit en onderdak was er altijd wel ergens. Zo was het jaren 30 dat Steven Kiep op Oortzolweg in Borenveld veldwachter Kregel ten Liefluip, die onderwegs was naar het Hoge Zaad. Maar oh wei, als die mieze kurrebaaier je voor ergens onbekeuren kon, dan was je eraan. Ho, stop! Doe laadloper, ik wil die vergun zijn. Miswast, loze steenpruid honden doet, maar geen vergun, den dikke bekeuren. Een dolder al de deegs, en voor het beton, aas 2 dagen in zak. Dat was een minnezet van die Kregel. Nou zal een rore piep roken, dacht Steven. Ik zal hem kriegen. En gewoon voordorlijk op het huis aan van Kregel. Ga je daar, vrouw Kregel? Jong man heeft onderwegs van mij 2 grunnige almanakken gekocht. Een voor hemzelf en een als cadeau voor burgemeester. Maar hij was knip vergeten. Ik zal me maar 1 bij jou melden, zei je. Dan kwam het met Sinterij wel goud. Oh man, zei vrouw, dat is ja mooi. Dat doet dat even dus. Wat zegt je? Met een beiden 1 gulden en 30 cent? Nou, kijk eens hier, Christ een dollar. Koopt hij van de rest maar een lekker klokje, jong. Zo, dat ben er al 2, dacht Steven. En, een kwartaal later, staat het politiebureau. Maar beste man, ik heb een afspraak met veldwachter Kregel, zei hij tegen daar achter het bureau. Met Kregel? Dat is een vrijdag vandaag. Morgen is het er weer. Oh, die miesert, dacht Steven. Dan stekte die dolder ook nog in eigen buis. Zesde, zei je. Hij wou me aangebeld als eerste in Borenveld de nijste grunnige almanak hebben. Dus, daar kwam hem in uit. Nou, moest eens kijken, man. Dan neem ik daar toch even van niet aan. Wat kost het? 75 cent, zei Steven. Hij is even duurder als vorig jaar, om reden dat dikker is. Logen. Oh man, dat zegt hij ja schier uit. Doe me er ook maar aan. De, Christ 1 gulden 60 cent. De rest is voor een zeupke. En ik zal ervoor zorgen dat Kregel hem aankomende week krijgt. Ben ik dit jaar de eerste. Zo, dacht Steven, mijn dag kan nooit mistukkend. Maar nou als de duivel mogen dat ik voortkom.